Zo tussen de midden wie de verschillen groot in deze provincie. Het ene plak hier 8,5 graden in Westerijn, het andere plak 2 graden, Lipmuizen, maar daar wiet zich 150 meter. Steeds maar het verschil tussen zinnen en mist. En die verschillen die hebben morgen ik nog wel wat, maar we krijgen eerst een koude nacht. Joen en vannacht nog altijd een kans op mist, dichte mist en waarschuwing voor het verkeer. Temperaturen 0 of -1 op het Vesterloon, 2 of 3 graden op de eilonen, oer op frost onder groen, maar staat misschien kunnen opplakken ik echte frost. En het jou toch kans op wat gledens. Ja, wien is er als net uit zuidelijke richting zwak of matig, krijgt 1 En dan morgen, we beginnen nog met de kans op mist, met de kans op wat gledens. Daarna, ja, lost die mist op en dan komt die zinnen toch nog wat te vastgien, vooral morgen te midden. En de temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen tussen de 4 en de 6 graden. En daarmee is het eigenlijk, ik wil zijn, misschien in het watergebied nog een graadje hoger, maar ik denk dat het er echt bij bloedt. Een koude dag dus. En de wind, het zuidelijke richting is zwak of matig, wordt wat sterker. In de nacht naar sneeuwtaan nog altijd een kans op mist. En dan het fruitsjoch. Sneeuwnoedij. De zinnen erbij kan het krekt heljen. Die intocht van Sinterklaas had het droeg. Maar een temperatuur om het bij de 8 of de 9 graden heen. En die 9 graden heb ik steen van sneeuw. En die heb ik steen van manje. En dan heb ik dan op sneeuw een aantal buien. Maar dat begint sneeuw de nacht al maar wat rein. En op manje is het dan weer droeg. En we met de morgen maar weer even in het waarsje.